Had je juist de toespraak van Rutte zien op televisie? Ja, die ga ik zien. En wat vond je ervan? Wat is jouw mening daarvan? Ja, de nodige maatregelen die getroffen worden met het is er net ons. We hadden maar even bij de Delta gaan. Ik vond het een mooie en een goede toespraak. En wat vind je zelf van het coronavirus? Ja, nou ja, het is iets, we hebben maar het te dealen. Hè. Het is een wereld wie het gebeuren. En het is nou ook bij ons, dus wie zullen ermee omgaan moeten? Ja, het is natuurlijk heel erg dat er heel de wereld, want het is zo langzaam gewoon overal al, ontstaan is. Ja, nou ja, ik ben wel een beetje bang. Ja, eigenlijk wel. Er is nog een pruttige onduidelijkheid. En dat internet dat maakt natuurlijk ook net de mooiste verhalen weer al. Ja. Dus ja, het bloot wat in het ongewicht hier. Maar ja, ik ga er wel vanuit dat het al even goed komt. Of tenminste wel goed, dat wij er wel doorheen slaan. Maar we zullen natuurlijk wel economisch al die rare dingen meemaken. Denk ik wel. Ja. Ik denk dat wij gewoon erom denken moeten. En nou ja, wat Rutte ik zei, dat we eigenlijk de verzorging moeten om het in te perken. En dan inderdaad groepsimmuniteit moeten krijgen, als het ware. Nou, dat ik het krijg, dat is misschien nog niet eens zo'n ramp. Het is niet dat het gelijk dodelijk is natuurlijk. Maar kijk, wat hij wil, die Rutte, dat het natuurlijk gecontroleerd toegelaten wordt nou. Hè? Dat virus en dat we dus mensen genezen dan immuun binnen en die stoten dat dan weer af. Dus ja, ik hoop dus dat de goede oplossing is. Nou, ik werk bij de Juffers van Dokkum. En wij zijn nou op dit moment weer bezig om een website op te zetten. Dat mensen gewoon via de website spul bestellen kunnen, zodat wij dat dan persoonlijk bezwaar kunnen. Of dat het een ophandelmoment dat we dat vermijden. Dat weten we nog net hoe we dat even invullen. Want het is wel de bedoeling dat daar ben we heel druk mee dwaande. Ja, ik pas er wel natuurlijk wel op dingen op. En we met de machine, ja natuurlijk, misschien moeten we de buiten een beetje meer tegen houden. Want wat er al gaat gebeuren, dat zei ik, het bloot in het ongewezen. Dus wij Friesen zullen wel misschien wat nuttig noemen dan. En ben je ook al aan het hamsteren geweest? Of, het wordt al een beetje bang praat. Ik volg het nou ook wel. En dan is dat wat er in Frankrijk al gebeurt, hè, met een lockdown. Dat ze dan uren in de rij staan voor de supermarkt. Dat is het tafereel met de weer net hebben. En dan het houdt wel een beetje in achterholen. Dan denk je van, het zoekt dan een blikje voer meenemen. Weet je wel, wat er langer houdbaar bloot. Dat soort dingen blowen die misschien. Maar echt hamsteren, dat ik mijn pakkende skipapieren erin bewijzen van, nee, dat doe ik dan net. Nee.